Je zwittert er maar van. Altijd. Ja? Ja, altijd. Het lui zwit, het mat er eens een keer uit, zeg ik altijd. Hè? En deze dagen druk ontpoetsen? Altijd. Altijd, hè? Ja, in januari gaan we op vakantie, een maand. En dan kom ik thuis en dan begin ik alles in de was te zetten. En alle meubels. En het dit aan al die kleren, dan weer de pakketvleren in de was zetten. Dat doe ik alweer op de knippeltjes met handjes. Zo. En als ik dat dan kleer had, dan bedoel ik weer uit mijn machine. Ben je er haast net te oud voor al het zwieren werk? Nee, daar ben je nooit te hard voor. Wat mag ik dan in een rusthuis zetten? Ik niet. Nou, zo mooi is het, hè? En poets je thuis nou zo? Ik en haar. Maar we wonen heel graag dat we hebben nog eens met mij poetsen. Maar dat vier keer hem net krijgen. Ze willen me direct bij gaan, hè? Nee. Vrouwelijkswerk. Ja, vind ik wel. En dat, Of die ben ik gewoon beter in. die ben er beter in, ja. Want als ik al een keer wat door dan zei ze, nou, daar zit nou een vleer en daar zit nou een vleer en daar zit ik net vol mee op. Jo, heb je al orenputsies? Ja, ik ga je werken nog. Nou, wien we krijgen boeten. Wat een mooie zwanen hij hem daar. Ja, een hele mooie zwaan. Ja. Een kring der kringen. Is dat zo? Ja, hij is zeer agressief. Ik breng hem bij 5, 6 krieten. Maar Maar hij wil net om liggen. als er meer rijdt janken, dan let het net. Juist had ik nog, nee van de mond, had ik nog een leil verkocht. Want toen pikte de rek van mij. Ik zeg, die rijdsbaas. Maar hij had nergens om, hè. Hij moet hem gedragen. En dat zeg ik hem, ze staan gewoon al onverstandig.